Wij zijn hier op de markt in Dokkum en daar hebben we een beach volleybaltoernooi. En dat is georganiseerd door de mensen die hier de zaken aan zijn. En wij organiseren dat eigenlijk voor hun eigenlijk mee. Deze tijd van het jaar is oors normaal het beachvolleybal in Holvert. Dit hier net, ben je hem daar een vervanger van? Nou, dat wil ik net zeggen, want ik denk dat eigenlijk dat het meer komt door, je moet ook maar genoeg mensen krijgen die hun inschrijven. En dit is hartstikke groot opzet in verband met de kankerloop hier in Dokkum. Dus vandaar dat wij dat hier zo organiseren, een beach day zeg maar, beach weekend eigenlijk. Je hebt nog een mij met dit beachvolleybaltoernooi. Waarom, Laura? Nou ja, wij hebben gewerkt in de zaak, dus wij promoten de zaak eigenlijk een beetje. We zijn juist begonnen met dan het volleybal gebeuren, zeg maar, wij begonnen met de jeugd. En jeugd hebben we dus dames en heren, zowel 2x2 als 4x4. En morgen hebben we de recreanten en dan zijn er ongeveer 35 tot 40 teams. Beste volleybalster? 5 jaar terug ongeveer hebben wij samen op volleybal gezeten. Dus ik ben een klein beetje volleyballer, niet helemaal. Wij zijn wel tevreden met de opkomst wat ongeveer zeg maar de mensen die een opjongen hebben. Er kan altijd nog meer bij natuurlijk, misschien is dat hoor hier nog wel groter. En dan zit misschien een oor plakje maken, want ja, je kan heel goed voor veel, dat zie je wel. En we hopen dat het echt uitgroeien maakt tot een van de noordelijke dingen die wij hier horen maaien. Nou ja, het is wel moeilijker, want ja, je hebt niet zoveel grip. Als je rent, dan ga je lang niet zo snel eigenlijk, omdat je in het zand wegzakt natuurlijk. Maar ja, in de zaal kan je eigenlijk niet duiken en dat kan hier wel. Dat is wel leuk, ja. Had ik zo om je heen zeg, net heel volle publiek, hè? Nee, maar dat zit goed wat in de waarheid, denk ik. Want we zijn voor morgen om Alvoer weer begonnen te opzetten. Nou, en toen waren we bijna klaar, toen weer te 5 vrienden of zo. En toen begon ik eigenlijk te sputteren. Dus ja, dat had wel invloed natuurlijk. Hoeveel wedstrijden gaan we nou spelen? 2 wedstrijden. Ja, en ik zie je dijken even in Melanie. Hoe is het gaan? Ja, niet zo heel goed. Ik had al gehoopt dat je deze vanaf niet zou stellen. Nee, we hebben alle 2 verloren tot nu toe.